Normaal gesproken is het recept op een regenachtige woensdagmiddag een kop koffie of thee en met een goed boek op de bank bij de open haard kruipen. Gisteren was dat echter helemaal niet het geval. Ondanks de stromende regen waren er vele bezoekers in de Engelse tuin om de presentatie van de openbare boekenkast bij te wonen. Deze boekenkast is een verlengstuk van het initiatief van Leescafé Sint Bernhard van Maarten Streefkerk. Het Leescafé is dat zijn nu twee grote lokalen. Sinds gisteren heb ik een lokaal erbij kunnen krijgen vol met boeken. Mensen kunnen daar gratis boeken komen halen. 2 keer per week, dinsdagsmiddags en zondagsmiddags. Mensen kunnen hier dus 7 dagen per week boeken pakken in plaats van 2 dagen per week. Dat is een beetje het idee erachter. Ze kunnen het boek gewoon, mogen het gewoon houden. Het zijn gewoon weggeefboeken. Als ze uit hebben, mogen ze weer inleveren. Maar het is niet de opzet om ze weer, dat het een bibliotheeksysteem, mensen mogen gewoon de boeken houden. Maarten laat met zijn leescafé en boekenkast zien dat hij de echte, authentieke boeken een zeer warm hart toedraagt. Uiteraard, zeker in het huidige digitale tijdperk. Iedereen zit met zijn iPhones en met zijn e-readers. Pak gewoon lekker een ouderwets boek, dat vind ik is veel leuker. De passie voor het lezen komt bij hem zeker niet van een vreemde. Ik kom uit een boekenfamilie. Ik weet wat de waarde van boeken. Ik weet dat de boeken heel veel informatie bevatten. Mensen vinden boeken prachtig. Ja, het is gewoon leuk om te lezen. Interessant om te lezen en iedereen zou meer moeten lezen, vind ik. En ook in de Engelse tuin zijn ze zeer blij met dit nieuwe initiatief. Naast de mooie tuin en de mooie beelden hebben we nu een ander soort aanwinst, ook kunstgerelateerd, heeft met taal te maken. En een hele mooie boekenkast is er van uitgekomen. We merken steeds meer dat mensen de plek Engelse tuin kennen en ook dat de evenementen dat die ook goed draaien en steeds bekender worden. We hebben een aantal evenementen die we jaarlijks herhalen, maar we proberen ook nieuwe elementen en evenementen daaraan toe te voegen. En dit is er dan een voorbeeld van. En wij hopen dat dat weer andere mensen naar de Engelse tuin trekt. De boekenkast in de tuin is voor iedereen toegankelijk. In het bovenste gedeelte van de kast zijn de werken voor de volwassenen te vinden. In het onderste stuk voor de jeugd. In de tuin hier, uit die kast daar, in de regen. Ik lees altijd een boek. Ik lees altijd een boek. Ik lees altijd een boek.